Kom. Ja. What's your nice? Is maar net die, man. Maar net die, man. Mafia voor jou. Featuring Ik zie aan die ouwens, ze roep me. Salut my. Ik zie aan die ouwens, ze roep me. Roep my. Ik zie aan die ouwens, ze zoek me. Soek my. Maar zij zijn met daar op die hoek kruid. Hoe kry? Ik zie aan die ouwens, ze roep me. Salut my. Ik zie aan die ouwens, ze zoek me. Soek my. Ik zie aan die ouwens, ze roep me. Roep my. Maar zij zijn met daar op die hoek kruid. Hoe kry? Die ouwens vragen mij, kijk je die gaan ze samen lopen. Ik zie aan hoe ja en ik vraag aan hoe waar. En ik zie aan hoe kom dit dus gaan aan hoe baat. Hoe is gaan aan voor ons. Nou 'n bottel en 'n kraankoek. Ik zie aan mijn broer, ik is nog hier zijn wassie. En ik krijg ook in mijn jeans en mijn kassie. Ik denk aan nog heel tijd, die mannen maken grappie. Toen vraag maak je aan kan als je vannacht een stappie. Kan er even bij, als dus kan die hoor die patty. Amper maakt topstoers, allemaal no lucky. Ik zie even die ouwens, ik als moeder stap. Koepelen, blauw trein en een bottel oud bak. Ik word na of ik vanaan moet vrouw vat. Maar ga maar kijk wie zijn vrouw is weer oog gaat. Van ik weet kan of vanaan zo'n zo gaat. Maar ga maar ieder geef van die slow vat. Ik zie aan die ouwens, salut me. Salut my. Ik zie aan die ouwens, ze roep me. Roep my. Ik zie aan die ouwens, ze zoek me. Soek my. Maar zij zijn met daar op die hoek kruid. Hoe kry? Ik zie aan die ouwens, ze roep me. Salut my. Ik zie aan die ouwens, ze roep me. Roep my. Ik zie aan die ouwens, ze zoek me. Soek my. Maar zij zijn met daar op die Hoe hoek kry? kruid. Ik sê dan die ouens roep my. Ik sê dan die Ouwens, ze zoek